mon pas une rire, me semble. Rameni qui met tout l'heure. Allemaal men ook een beetje bij een menage braaf, een menage bier, maar ook een keer secten. Met de dumont, dan, zo'n dat iets op mine, ja. Ik dan, een nieuw wet, ja. We hebben gehad, maar wat die weer ziet, dan morgen gewoon, die mij mine zich kan leggen. Ik zeg, kijk, ik weet, Flo, ik kon bij hij die jong. Ze hebben precies draai toestaan. Toen ben ik wel heel goed. Ze hebben door draaien niet toe. Ze is kaag gwir. Kaag gwir. Hé, daar en daar discutie dan weer. Er ging toch commenceren dan zout. Dat trugen duur lezen. Maar heb je mij gewoon militer per zeker. Die hele meer zout ging maar uit de 1 nou ding militer. Maar bij waar een brak het wapen staat dus van appelprei. 1 dan. We ben vinden hem met de telefoon maar harder doen. Heb je wij maar harder dan per summi. We vinden door wat kan een nanter nemen. Want ik met 200 kinderen ook. Bij de kagen nemen want je hebt een thee die wat koffie ja. Maar toen er op een thee. En dat goede kan die dingen kagen is ook ja kagen zo tegen op een holla. Dat is al je doet wat moest kameel. Maar ja met tout heel zo want met per militer wie kan meer hier dan. Maar la bistraga niet goed niet zo wie gaan dan maar praat er goed soms. Al hond zo dat keer de huil ja. Hond zo ook wat hamien. Ten hond mee dus tu. Goed dan moet je ben fin hond wat hamien. Den la bistrag meest a la kenei wat dan groeien tal kiezen. Zie, even dan nog koffie, ageroep. Met binnenboeren, la bistrag wat je hun, hoe ik kan die zes van Marokko. Als wat onder kan nog daar weer klonk ik als kunnen we. Bij die Nantes de Ziloine, we zeker wekken die hond niet. Ik zei wat klonk. Batoners en een labistrak. Enfin, labistrak zou wekken king. Maar ben na batoners zou wekken die. Ben ik misschien wel een paar die van menen. Pro had ik goed gehad. Maar ben misschien wel de idee doen dat die prauw goed telefoon is veterinair. Ja, en een telefoon is een berusting weet je. En veterinair waar je de kind dan. Dus stuur je telefoon niet waar je weet niet. En wij de dus kunnen la bistrag nemen. Maar ik denk dat ze dat niet te doen. Ik vind zo'n praat zit in mijn buurt weer. Nog een praat keer. Nog een praat bij dingen. Pie kom makken, pie kom matte. Men nakke comprende maat. Men dat ik had goed. Hij weet je zie, 50 euro. Dat goed man. Ben je nou? Weet je de keer. Agine wil hier ook. Ik weet niet hoe ik terug heb. Als je bent bij de bien goed in. Je weet hoe de prazen laden ze veel. Muske comprende maat. Muske comprende maat. Kom, nog praten. Nog een pins la niwa. Kom matu, pi kom maku. Oh, maar doe het ook eens die. Nee, en ik heb precies de zeven was. En voilà.